We zijn in Tahiti. Ja, verrassing. Ja. We hebben het laatste deel van Nieuw-Zeeland eigenlijk niet meer gefilmd. Want wij zijn vanuit Hobbiton naar Auckland gegaan en daar hebben wij nog 3 dagen volgens mij doorgebracht. Ja, gewoon lekker gechilled. Ja, gewoon lekker gerelaxed en eigenlijk niet gefilmd. Dus ja, verrassing, daar zijn we weer. Ja, ja, dat was vooral, we zijn die 3 weken door Nieuw-Zeeland zo snel doorheen gereisd. En in Auckland hebben we gewoon even tijd voor onszelf genomen. Even lekker gechilled, niet heel veel gedaan. Nee. En opeens zijn we in Tahiti. Ja, precies. Ja, het ging wel niet zo vlekkeloos toen we hier aankwamen. Nee. Ja, ik had dus een fout gemaakt. Het ding is dus, ik weet niet of je weet waar Tahiti ligt, maar zoek het maar eens op de kaart. Het ligt midden in de oceaan. Maar als je dus van Nieuw-Zeeland naar Tahiti vliegt, ga je dus gewoon 22 uur terug in de tijd. Ja. Maar dat wist ik niet, want wat ik altijd doe als ik iets boek, dan zoek ik het tijdverschil op met Nederland. En bij Nieuw-Zeeland zei die 10 uur verschil. En bij Tahiti zei die 12 uur verschil. Ik denk, oh, dat is maar 2 uur verschil. Ja. Maar je gaat dus eigenlijk een dag terug in de tijd. Dus wij kwamen hier aan, s'avonds ook nog. En we hadden taxi geregeld van het hotel op het vliegveld. Was die taxi dan niet? Daar begon het al mee. Ja. Het hotel bellen, maar ja, het was heel laat. Dus het hotel was al dicht. Taxibedrijf was nergens vanaf. Dus stonden we daar, ja. Wij hebben maar een gewone taxi gepakt, kwamen we bij het hotel. Maar ja, in de taxi kwam ik erachter. Hè. Ik zag de datum op de telefoon. Ik denk, wat is dit? Ik denk, dit kan niet. We hebben helemaal geen hotel. Ja, we waren, om het maar zo te zeggen, op de 9e vertrek je en op de 8e kom je aan. Dus je denkt, huh? Ja, maar dat is dus, ik heb een vlucht geboekt op de 9e. Ja. Maar ja, niet erbij nagedacht dan, dat je dan de 8e, nou ja. Maar niet uit. Dus we kwamen bij het hotel aan, receptie dicht, alles was dicht. Dan was er gelukkig nog iemand van de bediening daar. Die heeft de receptie opengegooid. Ja, die sprak niet zo goed Engels, vooral Frans sprak ze. Ja. En die is toen de baas gaan bellen. En gelukkig hadden ze nog een kamertje vrij. Wel een iets duurdere. Een iets duurder, luxer kamertje. Maar ik was blij dat we niet op straat hoefden te slapen. Ja. Dus ja, dat ging niet zo soepel. Dus als je naar Tahiti komt, hou rekening met het tijdverschil. Ja. Waarom dus die vrouw Frans sprak. Tahiti is dus van Frans-Polynesië. Dat is eigenlijk een kolonie van Frankrijk. Ja, en dat merk je ook wel, want iedereen spreekt hier Frans. Engels is toch niet helemaal. Niet helemaal. En ook in de supermarkt. We zijn naar de supermarkt geweest en je hebt echt heel veel Franse producten. Heel veel baguettes en lavache qui rit en boursin. En ja, wel leuk om te zien. Want er zijn heel veel producten die wij ook gewoon in de supermarkt hebben. Ja. En ook wel grappig dat ze dat hier hebben, want hoe krijgen ze dat hier? Ja, alles moet geïmporteerd worden. Ja, nou, dat is een flink stuk. Ik denk dat jullie dit bloemetje allemaal wel kennen. Dit is de tiarenbloem. En deze staat symbool voor Tahiti. En je ziet hier overal dat ze dit bloemetje achter de oor dragen. Maar een leuk feitje daarover is dat als je hem rechts draagt, dan ben je zoekende. En als je links draagt, dan ben je getrouwd. Dus let op waar je hem duwt, want ze komen achter je aan. Dit is dus het strand van ons resort. Het loopt helemaal door tot daarachter. En Tahiti is dus een vulkanisch eiland. Het hele eiland is dus een vulkanisch gebied. En vandaar dat we ook hier zo het zwarte strand hebben. Maar er is één stukje hier in Tahiti waar ze een wit strand hebben. En daar gaan we vandaag ook naartoe. We hebben een auto gehuurd. En we gaan eens even over het eiland crossen en we nemen jullie gezellig mee. Frans-Polynesië heeft dus 118 eilanden verspreid over 4 miljoen vierkante kilometer. En daarvan is eigenlijk, als je al die eilanden bij elkaar propt, dan kom je maar op 4000 vierkante kilometer uit. Dat is een verschil. En het bekendste eiland is denk ik toch wel Bora Bora. Bora Bora, ja. Die kent iedereen wel. Ja, we zijn we heel kort in de buurt nou. We zijn heel kort in de buurt, ja, maar je kunt er alleen naartoe vliegen. En het is heel duur. Echt ontzettend duur. Ja. Nou, we moeten toch een beetje op het budget letten. En ik denk dat er ook heel veel eilanden hier in de buurt zijn die wel erop moeten lijken. Kan niet anders. Zeker, maar hier is het ook al gewoon al heel mooi. Dus, ja, en wij zitten nu op het hoofdeiland van Tahiti. Ja, Tahiti. Wij zitten bij de hoofdstad Papeete. Papeete, ja. En daar, aan de overkant, daar ligt
een ander eiland en dat is Morea. Sorry, hele moeilijke naam weer. Dan gaan we kijken of we daar ook nog naartoe kunnen. Maar Tata! Daar is dat. onze auto. Ja. Ja. Zeg, prima ding. Toch? Klein pittig dingetje is het, hè? Ja. Hoeveel heeft hij gereden? 23.000 pas. Dat is eigenlijk een nieuwe, hè? Ja, redelijk nieuw. Ja. Alleen de airco doet het niet. Nee, dus het is het gaat echt kapot. Lekker zweten. Oh, goed. Raampjes open. Ja, maar we gaan nu richting de waterval, toch? Ja, de Famura, denk ik. Zet er wel even hier onder een Ja. beeld. Zo, weer een automaat, maar wat wel chill is, het is weer rechts rijden. En klinkt stom, ik heb nog 3 weken in Australië heb ik links gereden en ik moest echt wel wennen om aan de rechterkant te rijden. Kijk hè, hoe snel dat je daar eigenlijk alweer aan bent. Het regent. Dat meent ze toch niet? Zitten we in Tahiti, tropisch eiland en het regent. Oh. Kan gebeuren wat wil, maar wij gaan naar het strand. Ja. Maar eerst naar de waterval. Dat gaan we worden. Maar van de regen of van de zee? Zo jongens, we zijn er bij de waterval. Hij is echt hoog. Het is wel een smalle waterval. Dus kijken of we dadelijk wat informatie kunnen vinden. Maar ik ben bang dat het allemaal in het Frans is. Nou, wat mooi hier hè. Een beekje. Daar is hij. Het is echt een smalle, maar is wel echt hoog hoor. Oh. Ja, en het is alweer droog ondertussen. Het regent gelukkig niet meer. Maar alles is echt spekglad nu. Ja, er zitten heel veel muggen. Ja. Ja, we hebben de bergschoenen gelukkig aan. Dus goede grip. Een stukje jungle. Oh, daar is hij. Kijk eens daar. Oh, dat is wel jammer. Je mag hier niet zwemmen. Ja, dat klopt. Maar vroeger mocht je hier wel zwemmen. Oh? Maar er is schijnbaar een keer iets van de rots afgebroken. Ja. En dat is op een toeristen hoofd gekomen. Nee, niet. Ja. En sinds toen mag het niet meer. Oh. Misschien maar beter. Ja, dat snap ik wel, ja. Oh, echt een mooie plek. Oh, hij kan het echt kort bij komen. Ja. Misschien even opzoeken hoe hoog dat die precies is. Ik schat wel een 100 meter, als het nog niet langer is. Ah, en hier zie je hem ook omlaag komen. Hij verspreidt zich eigenlijk over dat hele stuk hier. Normaal kom je wel niet zo kort bij, hè? Nee. We zijn ongeveer een kilometer in de jungle moeten rijden voor hier te komen. Zoiets hè, of 2 kilometer. Wat is het? 1 kilometer. Vanaf de zee zeg maar. Oh, die muggen gek. Oh, niet normaal. Wij zien dadelijk handig uit. Ja. We gaan vluchten. Ja. We worden geterroriseerd door muggen hier gek. Oh, het zijn echt veel. Wat mooi. Ja, dat is mooi ja. Wat mooi. Maar ik ben alleen maar bezig met allemaal muggen weg te slaan. Wow, kijk wat hier loopt. Oh, die is echt groot. Ja. Oh, dat had je goed gezien. Ja, die viel op. Oké, we zitten weer in de auto. Ja. We zijn gevlucht, we werden aangevallen. Oh, als je hier naartoe komt zou ik echt even wat muggenspray meenemen. Ja, dat is geen slecht idee. Ja, dus we gaan nu weer verder. Maar het is wel leuk, om hier te komen ga je dus door een heel dorpje. Het is wel cool om te zien hoe die huizen gemaakt zijn. Ja.
100 punten. Hier heb je dus niet zoveel straathonden, hier heb je straatkippen. Ja. En ze zitten overal. Niet normaal. Zo, mega witte strand. Ja, we zijn volgens mij een half uur verder gereden weer. Ja, Ja, naar het enigste witte strand van het eiland, helemaal aan de westkant. Maar het is niet zo groot eigenlijk, hè? ik had er ook eigenlijk wat meer bij voorgesteld. Ja, je hebt eigenlijk, als je ziet hoe ver het water komt, ook niet eens plek om echt te gaan liggen. Nee, er was net een handdoek tussen ja, de rand hier en het water. Maar Ja. op zich, ik bedoel, kijk waar we zijn, het is wel mooi. Het is Achter heel ons nog mooi, alles ja. groen. Ja, sowieso de weg hier naartoe. Alles is zo mooi en groen en het is echt zo'n jungle-achtig iets. Ja, Ja. heel mooi om te zien. Echt tropisch. Ja, maar er ligt wel een strandbarretje iets verderop. Ja, gaan we daar even kijken. Gaan we daar even kijken, ja. Alright. 10 seconds later. Ja, je komt dus niet binnen zonder reservering. Ja. Ik kan niet gedacht dat het zo druk zou zijn. Maar ja. Ja, het loopt niet zo lekker vandaag. Hè? Nee, ja goed. Dan gaan we maar weer ergens anders naartoe. Kijken wat we dan gaan doen, ja. Nou, en dan begint het ook nog te regenen. Top. We zijn weer een stukje verder gereden. En het is weer gestopt met regenen gelukkig. Ja. Maar we zijn nu op Taharu Beach. En het is wel echt een mooi strand. Het is een heel zwart strand. Het is helemaal vulkanisch. Ja, maar Maar- wat groter als toen net. Waar we Veel net waren. groter, ja. Aan hoge golven. Ja, Echt heel veel mensen zijn hier ook aan het surfen. Het is wel vet om te zien. het is sowieso wel een surfstrand zo te zien, ja. Ja. Kom, gaan we eens wat korter bij kijken. Allemaal surfers. Naar achter zie je er heel veel. En dit is allemaal het vulkanische zand. En daarboven zie je al de bergen komen. En daarachter ligt de vulkaan, toch? Ongeveer. Ja, helemaal aan de top van het eiland. Ja. Zo, dikke golf daar. Man. Zo. Ja, dat is geniet, hè? Ja, maar ik vind het zand zo interessant. Ja. Als de zon erop schijnt, dan glittert het helemaal. Het is net modder, Ja. maar het is gewoon zand. Ja, je raadt het nooit, het begint alweer met regenen. En ook hier is gewoon weer geen bar. Ik denk dat het meer een surf-picnic strand is, waar iedereen gewoon zelf zijn eigen eten en drinken meeneemt. En gewoon lekker gaat chillen. Het is ook zondag, dus heel veel dingen zijn ook dicht hier. Ik denk dat het voor ons een grote taak is om een barretje te gaan opzoeken die wel open is. Ja, ik ben benieuwd of we dat gaan vinden. Ja, we hebben al bijna het hele eiland rondgereden nou. Dat is wel vet hè, die surfers met die trucjes de hele tijd. En die golven zijn echt hoog soms. Ja, Steeds als je een foto ervan wil maken, ben je te laat. ja. Heel erg cool. Echt een geweld hoor. Ja. Tijd voor een biertje. Ja. De lokale bier van hier hebben we nog niet uitgeprobeerd. Nee. We kunnen niet, niet weggaan voordat we die hebben gehad, toch? Nee, dat is waar. Op zoek naar Tahiti bier. Ja, wat me dus opvalt, je hebt dus heel veel van die best wel grote palmbomen, maar die eigenlijk maar heel laag zijn. Dat heb ik eigenlijk nog nooit gezien. Ik vraag me ook af of die zo groeien of dat ze die zo planten. Dat is wel handig als je kokosnoten moet plukken, want die kun je gewoon zo pakken. Ik ga er eens naast staan. Ja, Hier kun je de kokosnoten gewoon plukken. ja, grappig is dat hè. Terwijl de bladeren echt heel groot zijn. Het regent, het regent.
Het is wel gek om te zien hoe snel het hier regent en hoe snel het weer weg is. Ja. Daar zie je weer de blauwe lucht komen. Dus ik denk over 5 minuten is het weer weg. Ja. En dan waarschijnlijk over 10 minuten regent het weer. We zitten op een terrasje weer terug in Papeete. Ja. We hebben eigenlijk 2,5 uur gedaan voor het hele eiland rond te rijden. En nu zijn we weer terug in de stad. Ja. Even een lekker biertje proberen. Ja, Tahitisch bier, dus santé. Gezondheid. Oh ja. Ja, goed gekeurd. Nou al. Dat is lekker, ja. Ja. En dat brouwen ze hier dus zelf in de bar. Ja. Dat is ook wel grappig. Dus ik weet niet hoe het bier heet, maar We zitten bij La Boutique. het is in ieder geval lekker. Dus goed, ja. Wij gaan hier de dag afsluiten en morgen komen we hier terug, want morgen is hier dus de markt. Ja. En hopelijk gaan we daar een magneetje en een shotglaasje vinden. Ja, en hopelijk is morgen iets meer open dan vandaag. Vandaag is zondag en alles was dicht, er was Alles was nergens iets te doen. Dus, Ja, ja. zondag is hier echt zondag. Ja. Wel mooi om te zien, Ja. maar niet als je een auto hebt gehuurd en alles op te zoeken. Maar goed, maakt niet uit. Nee, ja. We zien jullie morgen weer. Proost. 24 hours later. We zijn weer een dag verder. Ja, goedemorgen. Goedemorgen. We gaan naar de markt. Ja. Dus, we hebben niet zoveel tijd, maar we hebben dadelijk een ferry. Ja, we hebben om 10 uur de ferry. En we hebben serieus een uur moeten wachten op de taxi. Die kwam echt heel erg laat. Dus vandaar dat we nu ja, heel snel moeten zijn, hè? Ja, maar we moeten eigenlijk een shotglaasje en een magneetje. En volgens mij is het de enige plek om het te vinden. Ja. En als we terugkomen, dan is de markt dicht. Dus, Klopt. Maar ik zie hier een markt, dus Ja. dat is goed. Laten we maar snel gaan kijken. Hoppa. Oh. Oké. Zonnebrillen. We gaan even turbo markt lopen. Ja. Ik zie ook wel heel erg leuke kleren eigenlijk. Maar ja, daar heb ik geen tijd voor, hè? Altijd, als je geen tijd hebt, dan zie je van alles. Dan zie je van alles. Ja. Allemaal patches. Zwembroeken. Oh, best wel leuke petjes. We zijn nu ergens binnengelopen. Het is echt ontzettend groot, de markt. Ja, hier. Allemaal Hier zie je dus parels. allemaal die zwarte parels. En die komen dus hier vandaan. Die worden, het is een van de weinige plekken op de wereld waar die gevonden worden. En die komen dus uit een oester met zwarte lippen. En die noemen ze dus ook de zwartlipoester. Ah, Dus dat is hier heel populair. oké. Heb jij dat ooit gezien, zwarte parels? Ja, niet in het echt. Ja, weet ik eigenlijk ook niet. Ik let daar niet echt op. Nee, ja, ik volgens mij niet. Oké, we hebben de magneetjes gevonden. Het zijn er een hele hoop. Maar Dus hier we hebben zitten keuze. dus zwarte parels op. Ja, die moeten we eigenlijk wel echt Zie nemen. je hè? ook wel aan de prijs. 1500, hoeveel is dat? Dat is echt 12, 13 euro. Ja, maar ja, boeien. Ja, oké. Zullen we die pakken? Ja, dan zou ik vind deze mooier gebrand. Het is wel dezelfde, maar deze komt wat beter eruit. Ja, oké. Nou, Zo is die het hebben die? we al. Zullen we zo? Ja, even kijken. En dit is dus de vlag van Frans-Polynesië. Dat heb ik ook nog nooit gezien. En heb je dus ook de vlag van Tahiti, die heeft dat symbooltje niet in het midden. Nou, dus snel zijn we nog nooit geslaagd geweest, hè? Ja, echt 5 minuten. Maar ik vind het zo jammer, want de markt is echt oprecht heel erg leuk Ja. hier. Nee, we moeten door, anders halen we de ferry niet. En zoveel bloemen. Ja. Ja, echt jammer. Maar ja, wij gaan het ook weer op de laatste dag allemaal doen, hè? Ja, maar het kan niet anders. We hebben maar heel even hier, hè. Nee, ja, de planning was eigenlijk gisteren met de auto. Oh ja, ja. Alleen ja, op zondag gaat hij om 10 uur al dicht. En de auto was wat te laat, dus Ook ja. nog, ja. Heel veel dingen gaan mis hier in Tahiti. Het zit allemaal een beetje tegen. Maar goed, het is gelukt. Ja, Dus we gaan nu snel naar de ferry. ja, we moeten gaan rennen. Hopelijk komt dat wel goed. Oh. We zijn in ieder geval op tijd. Ja. We hebben eigenlijk rennen. Ja, een hele rode kop van. Panini. We hebben hem gelukkig gehaald. Ja. Even een lekker ontbijtje. Ja, we gaan nu dus naar Moorea. Dat is dus een eiland heel kort bij hier. En ja, volgens mij is het een heel mooi eiland. Ja. Het was eigenlijk de planning om te gaan jetskiën, maar dat hebben ze gisteren ook geannuleerd. Dus dat is wat we bedoelen met alles gaat mis. Ja. Ja. Dus we hebben eigenlijk nu nog geen plan. Dus ja, We
we gaan kijken of er nog iets te doen was, maar verder hadden we wel contact gehad met iemand en die zei dat letterlijk elke tour die ze daar aanbieden, alles is uitverkocht. Ja. En we waren wel redelijk op tijd, normaal is nog heel veel te doen, Ja. maar echt alles gaat mis hier. Ja, maar volgens mij hebben ze daar wel mooie stranden. Dus, Ja, maar we zouden eigenlijk met de jetski zouden we ook kunnen gaan snorkelen met haaien, met roggen, met schildpadden, noem maar op. Dus dat was echt super vet geweest. Ja goed, even kijken wat we dadelijk kunnen gaan doen. We weten het nog niet. Komt goed. Ja, we zijn er. We zijn nou hier bij de ferry. Hier is het vliegveld. Maar hier ligt schijnbaar een heel mooi strand. Oké. En dan moeten we even een taxi pakken, want het is best wel ver lopen. Oké. Wij gaan naar het strand. Zo jongens, we zijn er in het paradijs, of op het paradijs. Dit is mooi hè Mario. Ja. Oh. Het is net alsof het water licht geeft. Ja, het is ook net alsof we op de Malediven zijn. Ja, alleen het zand is een beetje meer stenen, hè? Ja, meer koraal ligt hier, ja. Ja. Heel veel koraal zelfs. Maar kijk eens even waar we zijn. Ho. Allemaal de hutjes. En daarachter ook weer de hutjes op het water. Daar gaan we denk ik, daar gaan we nu even naartoe. Ja, maar dit is eigenlijk wat we zochten, al de hele week. Het is trouwens ook onze laatste volledige dag nu. Ja, en ik denk omdat de hele week zoveel mis is gegaan, laten we vandaag gewoon lekker gaan chillen aan het strand en helemaal niks doen. Toch? Echt wel. Prima. Wow, dit is iets voor op de achtergrond van de laptop. Mooi hè? Ja, dat is echt mooi, hè? Ja. Wat gaan drinken? Ja. Oh, natte slippers. Non de jus. Gezondheid. Ja, proost. Zo, ik word even met de telefoon bezig. Flinke bak weer, hè? Oh. Lekker ontbijtje. Ja, we hebben net al ontbeten, hè? Oh, lekker jongens. Genieten. Nou, we zijn even verplaatst naar het zwembad. Ik moet zeggen dat ze hier wel heel gastvrij zijn. Maar we zitten eigenlijk gewoon bij een hotel, het Sofitel. En we zijn eigenlijk gewoon naar binnen gelopen. Ja, we mochten wat drinken en we mochten aan het zwembad liggen. Ik vraag me af of ze weten dat wij niet in dit hotel zitten. Ja, maakt er niet uit. Ja, nou ja, prima toch? Ik heb wel voor de grap eens even opgezocht wat zo'n hutje daarachter kost. Op het water. Voor 1 nacht kost dat €1500. Dus, Dat is echt belachelijk, hè? dat kan echt niet. Nee, dat is echt veel. Maar goed, wij zitten hier gratis. Oh, we moeten jullie nog eventjes het magneetje laten zien. Het shotglaasje. Dit is het magneetje. Dat is wel leuk, hè? Volgens mij is hij ook echt gewoon... Er staat ook de naam op wie hem heeft gemaakt. Made in Tahiti by Whenua Gravia. Ja, maar die Staat de jongen naam van, op? van onze taxi, die zei al dat bijna alles daar handgemaakt is. Ja, oh, dat is wel echt leuk. Met een zwarte parel. Ja. En dan hebben we nog een shotglaasje. Minder bijzonder, niet handgemaakt. Maar wel een leuke. Tahiti. Met allemaal blaadjes erop. Ja, wel leuk hè? Ja. Weer een aanwinst. En we hebben nog een heel leuk feitje. Het alfabet van Tahiti heeft maar 13 letters. Van de Tahitische taal eigenlijk. Daarin zitten alle klinkers en dan nog 8 medeklinkers. En die zetten we wel even in beeld hier, welke letters er allemaal in zitten. Maar het grappige daarover is dus het eiland Bora Bora. Dat is Bora Bora met 2 keer een B, maar de B zit helemaal niet in het alfabet. Eigenlijk heette het eiland ook Pora Pora, met een P. Maar ooit heeft iemand dat verkeerd verstaan en toen is het Bora Bora geworden. Dat is grappig, hè? Ja, allemaal leuk en aardig. Ik heb ook nog een leuk feitje. Ik heb last van sinosilicafobie. En wat is dat dan? De angst voor een leeg glas bier. Oh. Ja, ik zou zeggen, doe er wat aan. Kost maar 1200 per stuk. Ik weet dat niet in mijn hoofd. frank. Dus wat is dat? Tientje? 11 euro? Ik weet het niet. Zoiets, ja. Nou ja.
Zo. Probleem opgelost, mensen. Dit is toch genieten, hè? Ja. Oh. Problemen zijn er om opgelost te worden, hè? Ja, zo is dat. Zo makkelijk kan het zijn? Ja, nou we hebben wel veel problemen gehad deze week. Maar nu niet meer. Nu niet meer. Nee. Cheers. Zo jongens, Tahiti zit erop. Ja, we hebben lekker de hele dag aan het strand gelegen. Ja, echt chilled. Gerelaxed, niet gefilmd. Nee. En ondanks alle tegenslagen vond ik Tahiti toch echt wel heel mooi. Ja. En hebben we echt genoten. Vooral Moorea. Vooral Moorea. Ja, Moorea qua stranden is wel echt een stuk mooier. Maar ook Tahiti qua natuur en alles is ook echt heel erg mooi. Ja, ja. Ja. En nog een leuk feitje. Tahiti is een van de meest exclusieve reisbestemmingen die er is. Dus het is toch wel een hele eer om dan hier te mogen zijn geweest. Ja, sowieso. Als je kijkt op Google Maps waar we zitten, midden in de oceaan, er is niks om ons heen, alleen een paar eilanden. Ja, en om het te vergelijken, hier komen in een jaar tijd minder bezoekers dan op 1 dag in Hawaii. Dat is wel echt bizar, hè? Dat is echt niet normaal. Ja. Ja. Maar goed, het zit erop. Ja. Maar morgen gaan we weer naar een ander mooi eiland. Ja, maar dat zien jullie in de volgende video. Ja. Dankjewel voor het kijken, ook al was het een beetje chaos. Ja. Vergeet niet te liken, abonneren. En dan zien we jullie in de volgende video. Doei doei! Doei. Maar een leuk feitje daarover is dat als je hem rechts draagt, weet ik niet meer. Wacht even. Ja, dankjewel voor het kijken. Vergeet niet te liken. Nee, Oh. dat is een video. Oh ja, sorry. Ja. We zien jullie morgen weer. We gaan naar de markt. We gaan naar de markt. Ja. Het zit erop. Die begint. Met wat? Ja. Ja. Maar ook Tahiti is dus een van de meest unieke. Nee. Ja, sowieso. Als je kijkt op ja, zo. Maar joh, heel veel succes met knippen. Oh, wacht, het besteeg. Hoi.